Welkom bij een nieuwe aflevering van Mijn Talent, Dien Talent. Het programma waarin twee talenten elkaar uitdagen om elkaars talenten uit te nemen. Joet zullen drummers zijn drumstokjes oerjaan aan een klein ontwerpster en ze zien hoe het stiet met het modegevoel van de drummer. Ik ben Louis van Sinderen, ik ben 19 jaar en mijn talent is drummen. Ik drum vanaf mijn 10 ongeveer en drum is gewoon mijn hele leven, dus ik ga er ook mijn werk van maken, hoop ik. En ik sta nu nog in een band, Alaska, en dat gaat heel erg goed mee. We zijn gedraaid op 538 en 3FM en we staan op heel wat grote festivals. Ik ben Dina de Boer, ik ben 18 jaar en ik woon in Mantrum. Mijn talent is modeontwerpen. Ik zit nu in 6 VWO en wil hierna graag naar de Kunstacademie en uiteindelijk een eigen modelabel. Op dit moment ben ik bezig met kostuumontwerp voor een toneelstuk wat volgend jaar in première gaat. Zometeen komt het orentalent en is er iets wat echt net wandelst? Nou, ik wil liever iets bos of springen of zo. Louis, welkom, leuk dat je er bent. Is er iets wat je wel leuk lijkt om te doen? Ja, ik hoop iets met schilderen of zo. Het lijkt me heel leuk. Ik schilder echt nooit. Nee. Het lijkt me iets interessants om dat te leren. De talenten gaan elkaar nou moeitje. Maar de blinden kunnen aangaan. Daar gaan we. Hey! Hey, Louis. Ik ben Dina. Oh, ik mag drummen. Ik ga je muziek leren maken. Ik leer je drummen. Oké. Nou, En jij? jij mag gaan mode ontwerpen. Modeontwerpen. Ja. Oké, dat heb ik nog eerder gedaan. hey jongens, wat vind je ervan? Drummen en modeontwerpen? Ja, hartstikke leuk. En stel eens jij die in. Nee, mooi. Dus het is helemaal nieuw voor mij, dus Hartstikke leuk. laat me komen. Mijn opdracht voor jou is, je mag een jurk gaan ontwerpen. Ga je doen door middel van de bladen, daar ga je in kijken. En daarna ga je schetsen. En Ja. dat ga je daarna uitwerken op een paspop met stofjes. Oké, goed. Je kan het jezelf ook zo moeilijk mogelijk maken. De islam. Nou ja. Dat vind ik een leuk thema. You think you got it, oh, you think you got it, but got it, just don't get it till there's nothing at all. We get together. We gaan vandaag iets leuks doen. We gaan drummen. En je leert vandaag de basis. En de eindopdracht is dat je dit zou leren. Je rechtervoet komt hierop. De grote trommel heet de bassdrum. Je linkervoet komt op de hi-hat. Dit is je houding. Soepel en natuurlijk. Ja? Ja. 1, 2, 3, 4. Oké. 1, 2, 3. Oh. Kom door. Dan moet je ze tegelijk? Ja. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4. Ik heb ondertussen een moodboard gemaakt, zoals je ziet. Ja. Ik heb door de boekjes gebladerd en ik zag deze foto van waarschijnlijk vrouw met oosters kom af. En ik Ja. ben er door geïnspireerd. Oké, nou hartstikke goed. Mooi Ik heb er aanslag. echt over nagedacht. Ja, zeker Nou, weten. mooi. En ben je al begonnen met schetsen? Nee, dat gaan we nu doen. 1, 2, 4. 1, 2. Nu komt de moeilijke, Ja. want we doen de bassdrum erbij. Dat is je rechtervoet, dus de grote trommel. Die komt op de 1. Oké. Dus je Ja. krijgt dus 2, 3, 4. 2. Tegelijk, hè? Goed zo? Nou, ik wil het Hartstikke straks goed. wel kunnen. Ja, je kan nu al hartstikke goed. En hoe maak je een schets? Waar begin je dan mee? Ideaal beeld, brede schouders, wespentaille en dus wat bredere heupen en hele slanke benen. Dus dan, de benen hoef je in dit geval niet helemaal uit te werken omdat het nog een schets is. Oké. En dan ga je wat details aan toevoegen. We get together, oh, we get together, but separate's always better when there's feelings involved. If what they say is nothing is forever, then what makes, then what makes, then what makes, then what makes, then what makes love the exception? So why yo, are we so in denial when we know we're not happy here? We gaan iets toevoegen, namelijk een fill. Oké. En dat is een solistische improvisatie.
Dus je krijgt bijvoorbeeld 1, 2, 3, 4. Oké. Ben je klaar voor je fill? Nee. Dat kan ik echt niet. Ik kan niet. Ik denk ik. 2, 3, 3, 3, 2. Dat is echt. Nee, dat kan ik niet. Goed zo. Dat was hem al, toch? Ja. Nog een keertje? Ja. 1, 2. Nou, wat heb je ervan gemaakt? Dit wordt hem. Nou, oké, hartstikke mooi. Dan mag je het zo meteen gaan uitwerken op de pop. Het is wel belangrijk dat je, nou ja, de spelden mogen niet gezien worden. Het moet lijken alsof het al echt één geheel is. Nou, wat heb je ervan gemaakt? Ik heb een mooie creatie gebrouwen uit de Oosterse cultuur. Oké. Mooie gouden kleur zoals je dat op het moodboard hebt gezien. Ja. Mooie witte accenten. Dat komt terug in de hoofddeksel. Mooie glittertjes en bling bling. Dat is Ja. namelijk helemaal mooi. En wat vind jij ervan? Ja, ik vind het mooi. Is dat sarcastisch? Of? Nee, ik vind het mooi. Ik Oké. vind zeker het gouden en rood goed uitgekozen. Het wit had ik misschien iets anders gedaan, maar ik vind het breekt wel het geheel, zeg maar. Mooi. De eindopdracht. Ja. Eindopdracht is eigenlijk een beetje, maak een paar fills. Dus je krijgt 2 maten ritme, 1 maat fill en dan gelijk weer het ritme. En dat is 4 rondjes lang. Louis, dan is krijg Dijna de opdracht doen voor het drummen. En hoe vies dat zij het verdienen en wat voor medaille krijgt ze ervoor? Goed, heel goed gedaan. Oké. Ze krijgt van mij een zilveren medaille. Oké. Ik mis een klein beetje overtuiging af en toe. Ja. Dus daarom krijg je van mij de zilveren medaille. Even kijken, komt u maar. Dankjewel. En gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Nou, Dijna, dan heeft Louis ik leren kleding ontwerpen. En wat vond je van de jurk die hij uitmaken en welke medaille had ze ervoor? Nou, voor iemand die er nooit mee bezig is, vond ik dat hij het echt goed gedaan had. Oké. Dus ik geef je een gouden medaille voor Kijk. je. Super mooi. Kijk eens. Alsjeblieft. Hartstikke mooi. Gefeliciteerd. Dankjewel. Hartstikke goed, Ja. jongens. Dit weer een muzikale en creatieve aflevering van Mijn Talent, Dien Talent. Ik hoop dat je het krek zo leuk vond als u. Na je weekend binnen de wet van naaietalenten. En ondertussen hoef je ik nog even verder.